Ik ben hier in de buurt opgegroeid, je ziet ze altijd lopen. Je hebt bepaalde vooroordelen natuurlijk wel als je ze ziet staan of ziet lopen. Ja, en nou sta je er in één keer middenin. Dat is ja, vooral in het begin toch wel even wennen. Ja, want hoe was het voor je toen je hier de eerste keer kwam? Vreemd, apart. Ik was heel erg terughoudend. Je gaat ergens alleen zitten en wat om je heen kijken. En, ja, raar. En hoe ben je hier zo terechtgekomen? Ja, lang verhaal gescheiden, woningopname van mijn ex. Ja, en dan zelf nog geen genoeg financiën om een eigen woonruimte te huren. Ja, dan kom je hier terecht. Ja, want je kon nergens anders terecht, bij familie of vrienden? Helaas. Dan maak je een keuze van of over straat zwerven of je gaat om je heen kijken. Nou ja, gelukkig heb je dan de nachtopvang waar je dan gelukkig terecht kan. En vooral met deze kou, want anders zou het erbarmelijk worden. Ja, en had je gedacht dat je hier ooit terecht zou komen? Nee, absoluut niet. Ik wil het liefst zo snel mogelijk weer zien dat ik een huis huren kan. En dan is de bedoeling dat ik daar ga wonen straks met mijn zoontje. Ja, en hoe kan het dan dat je nu niet daar al terecht kunt in een eigen woning? Deels omdat je je financiën op orde moet hebben, uitkering aanvragen. En je zit met de woningmarkt. De woningmarkt die is heel erg ingestort. Ik stond gelukkig al ingeschreven. Alleen ja, dat gaat per inschrijftijd, dus dat duurt even voordat je dan helemaal aan de beurt komt.